Goeiedag klas, ik was Deel Jantjies en nou wat ik weer pannenkoeken maak. Hier is mijn bestanddelen, 2 groot eieren, 2 milliliter water, 25 milliliter olie, 5 milliliter azijn en dan 50 milliliter melk. Toen dan 50 milliliter koekmeel. En 1 milliliter zout. Nou, dit is die eiersklets. En dan had ik hier de rest van die vloeistof wat bijvoeg. Dus water. Olie. Azijn. En de melk. Laat ik het samenklets. Nou, dit die meel en die zout samen sof, dan heb je en dan had ik hier meelmengsel bij de eiermengsel voeg. Dan had ik het samengelegd.
Nakatagat laat staan voor ongeveer 30 minuten. Ja, nog klaar. Wat 30 minuten laat staan. Dan had ik een keer in de pan gegooid. Klaar olie in de pan gegooid. Ja. Nog klaar gebak. Nanti ke kanyo. Wow, wat. Laat ik het toeteren. Kalau tekje los. Nah, kalau tekje los, oké, warm water. Welke input patin met suiker en kaneel.